Dit is weer een van de concerten op de Salzburger Festspielen. Misschien wel het festival voor klassieke muziek in de wereld. Met allemaal beroemde orkesten, solisten en gezelschappen. Vandaag staat er op het programma de Wiener Philharmoniker. Zoals regelmatig, want dat is hier min of meer het huisorkest. En daarin speelt al sinds jaar en dag Anneleen Leenaerts, die begonnen is bij de Harmonie van Peer in Belgisch Limburg. Zij speelt solo harp. Ja, Anneleen, voor jou zijn de festspelen inmiddels echt routine, hè? Hoeveel jaar is het al? Ondertussen kom ik hier al 15 jaar. Dus elk jaar is dit de zomerresidentie voor ons orkest, de Wiener Philharmoniker. Het is heel bijzonder om hier in de zomer een aantal weken bij de festspelen door te brengen. Dus het voelt een beetje als een tweede thuis. Ja, je bent al 15 jaar bij het orkest? De tijd vliegt. Het voelt maximaal aan als ongeveer 5 jaar, maar het is een jubileumsjaar dit jaar. Ja. Ja. En hoe gaat dat bij de festspelen? Want ik zag het hele festival duurt bijna 6 weken. Betekent dat ook dat je 6 weken aan één stuk hier zit? Want de Wiener is eigenlijk een beetje het huisorkest van het festival. Ja, zo is dat. We zijn hier inderdaad 6 weken aan een stuk. Of in elk geval is de programmatie van het orkest 6 weken. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat in elk programma ook harp erbij is. Dus ik heb wel het geluk gehad deze zomer dat ik af en toe een paar vrije dagen had ook. Maar in principe zijn we inderdaad 6 weken hier. Dan ligt alles in Wenen stil. En daarvoor hebben we nog 3 weken vakantie. Maar dat is ook alles wat we krijgen op een jaar. Ja. En als die vrije dagen er zijn, dan blijf je ook hier? Of dan gebruik je de tijd om nog ergens anders naartoe te gaan? Wel, ik ben heel graag ook solo onderweg. Dus ik heb ook deze zomer op andere festivals gespeeld. Bijvoorbeeld in Mecklenburg-Vorpommern, Carinthische Zomer in Villach. Dus het is wel fijn om die afwisseling te hebben en een beetje de sfeer op andere festivals ook te gaan opsnuiven. Ja. Maar dit is wel een beetje het festival, kun je dat zo zeggen? Ja, in de klassieke wereld is dit wel een van de festivals. De beste orkesten ter wereld komen hier, de beste zangers, beste dirigenten. Dus het is echt een heel geconcentreerd samenkomen van de top of de top van de klassieke wereld. Ja. En wat staat vandaag op het menu? Wel, vandaag hebben we een operaprogramma. Een beetje gek omdat we het doorheen het jaar al in Wenen spelen. Maar het is natuurlijk concertante op het podium met de dirigent die ook het nieuwjaarsconcert dit jaar voor het eerst zal dirigeren. Yannick Nézet-Séguin. Hij doet dat fantastisch, boordevol energie. Dus het zal zeker een mooie voormiddag worden. En met ook serieus werk voor de harp, ik bedoel regelmatig? Wel, zoals het meestal met de harp gaat, is de inzet niet bijzonder groot. Maar als ze er is, dan is ze wel hoorbaar. Ja. En volgend jaar weer festspelen natuurlijk. Hè? Ja, elk jaar opnieuw. Volgend jaar is de programmatie nog niet duidelijk. Dat komt ook altijd vrij laat, pas in december van het jaar voor de zomer. Maar we gaan zeker weer hier van de partij zijn, ja. En heeft het ook een speciale sfeer, laten we zeggen, wat anders is dan in Wenen of als jullie op concerttournee zijn, Salzburg? Ja, omdat we eigenlijk zo lang op één plek zijn. Dat gebeurt natuurlijk door het jaar niet. We zijn heel veel op tournee en dan zelfs op tournee is het dagelijks van hotel wisselen. Dus de mogelijkheid om echt op één plek te zijn en toch heel veel verschillende programma's te mogen spelen is een heel ander gevoel. Maar dan ook mensen die hier naartoe komen, die komen echt heel geconcentreerd om die bijzondere programma's te horen. Mensen genieten ook echt om hier naartoe te komen. Een beetje zoals het filmfestival van Cannes, denk ik, maar dan in de klassieke wereld. Dus dat is wel een heel bijzondere sfeer. Ja. En Salzburg heeft ook wel een bepaalde uitstraling, hè, met de hele historie en de films die hier zijn opgenomen, et cetera. Ja, en natuurlijk de geboortestad van Mozart. Dus er is natuurlijk heel veel geschiedenis hier. Dus het is een fantastische plek om hier eigenlijk al van de oorsprong het residentieorkest te mogen zijn van het festival. En vind je wel nog je weg tussen al die toeristen hier? Met de fiets? Ik probeer altijd een paar andere wegen in te slaan, dat ik niet over de koppen moet lopen inderdaad. Maar het is fijn als het druk is natuurlijk. Ja.